Hallo allemaal, leuk dat je weer kijkt naar deze nieuwe video van Bouw in Vermogen. En in deze video heb ik een top 5 aan ratios samengesteld die ik aan jullie uit wil gaan leggen. Deze ratios kun je weer gebruiken als je onderzoek doet naar bepaalde aandelen. Dus voordat je een aandeel wilt aankopen, kun je deze ratios gebruiken om te kijken hoe het bedrijf er financieel voor staat. Uiteraard zijn er nog veel meer ratio's en moet je natuurlijk ook niet op basis van één ratio een beslissing gaan maken. Maar met deze 5 ratio's heb je in ieder geval al een goede basis om mee te beginnen. En we beginnen met de EPS, oftewel de earnings per share, wat de winst per aandeel is. Nou, hoe bereken je de EPS? Dat doe je door de net inkomen door de total amount of shares te delen. Dus het netto inkomen gedeeld door de totale hoeveelheid aan aandelen. Dus stel, de net income is 5 miljoen en het totale aantal aandelen is 100.000. Dan deel je dus die 5 miljoen door 100.000 en kom je uit op een earnings per share van $50. En als ik daar nog een ander voorbeeld bij geef, dan heb je bijvoorbeeld een bedrijf met een net income van 100 miljoen en een totaal aantal aandelen van 10 miljoen. Nou, als je die 100 miljoen deelt door 10 miljoen, dan kom je uit op een EPS van $10. En daarmee doet het eerste bedrijf uit dit voorbeeld het dus beter dan het tweede bedrijf, omdat bij het eerste bedrijf de EPS $50 is en bij het tweede bedrijf de EPS $10. Dus hoe hoger die EPS is, hoe beter. En op deze manier kun je dus op basis van de EPS bedrijven vergelijken. Want als je bij deze twee bedrijven bijvoorbeeld alleen naar het net inkomen zou kijken, dan zou je denken dat het tweede bedrijf het veel beter doet omdat zij een net inkomen hebben van 100 miljoen en het eerste bedrijf van 5 miljoen. Maar als je dan dus naar de EPS kijkt, dan zie je dus dat het eerste bedrijf het beter doet. Dus op deze manier kun je de EPS gebruiken om verschillende bedrijven te vergelijken. Maar zoals eerder ook al genoemd is de EPS maar één ratio van de vele. Dus daarom wil ik even nogmaals benadrukken, kijk ook altijd naar andere cijfers. En dus niet naar één ratio zoals de EPS. Als we dan naar de volgende ratio gaan, dan hebben we de Price to Earnings Ratio, ook wel PE ratio genoemd. En in het Nederlands heet dat ook wel de koers-winstverhouding. Je hebt om het te berekenen de share price nodig en de EPS, dus wat we net berekend hebben, de earnings per share. En die share price die deel je dan door de EPS. Dus als we voor de share price $500 nemen en voor de EPS $50, dan kom je uit op een PE ratio van 10. Nou, wat wil die PE ratio zeggen? Dat wil zeggen dat je eigenlijk $10 betaalt om $1 terug te krijgen per jaar. Dus die investering van $10 heb je dan dus na 10 jaar terug. Een eerlijk geprijsd aandeel heeft meestal een PE ratio van zo'n 10 tot 15. Als je bijvoorbeeld ook naar de gemiddelde PE ratio kijkt van de S&P 500, dan staat die momenteel op 15,95. Maar als je naar de huidige PE ratio kijkt van de S&P 500, dan staat die momenteel op 34,71. Dus dat is behoorlijk hoog. Dan hebben we nog de debt to equity ratio. En met de debt to equity ratio bereken je de verhouding tussen de schulden en het eigen vermogen. Als we dus een voorbeeld nemen met een debt van 100 miljoen, dan moet je weten wat de total share value is. Als we bijvoorbeeld 100.000 shares nemen keer $500, dus dat is de prijs per share, dan kom je uit op 50 miljoen. En de debt to equity is dan 100 miljoen delen door 50 miljoen is 2. Nou, een goede debt to equity ratio verschilt per industrie, maar over het algemeen genomen wordt een debt to equity ratio van 1 of lager beschouwd als goed en een debt to equity ratio van 2 of hoger als slecht. Dan hebben we de return on equity en dit geeft de verhouding weer tussen de netto winst van een onderneming en het eigen vermogen waarmee die winst is verkregen. Je kunt het berekenen door de net income te delen door de total shares en dat keer 100% te doen. Dus als we bijvoorbeeld een net income hebben van 5 miljoen, een totaal aantal shares van 25 miljoen, dan doe je die 5 miljoen delen door 25 miljoen keer 100% en dan kom je uit op 20%. Nou, hoe hoger de return on equity is, hoe beter. Bij een percentage van 15 of hoger heb je een goede return on equity en boven de 25% heb je echt een perfecte return on equity. En als laatste wil ik jullie de price to book value laten zien. In het Nederlands ook wel de koers-boekwaardeverhouding. En de PB ratio wordt gebruikt om de huidige marktprijs van een bedrijf te vergelijken met zijn boekwaarde.
En om dit te kunnen berekenen moet je eerst weten wat de assets en de liabilities zijn. Nou, stel de assets zijn 5 miljoen en de liabilities 2,5 miljoen. Dan trek je die 2,5 miljoen aan liabilities af van de 5 miljoen aan assets. Dus dan krijg je 5 miljoen min 2,5 miljoen is 2,5 miljoen. Vervolgens moet je de book value per share berekenen. Dan deel je die 2,5 miljoen uit de vorige stap door het aantal shares. Nou, stel het aantal shares is 100.000, dan krijg je dus 2,5 miljoen delen door 100.000 is $25. Om dan de price to book value te kunnen berekenen, moet je de share price, dus de prijs van het aandeel, delen door de $25 uit de vorige stap. Dus stel het aandeel heeft een prijs van $500 en de book value per share was, zoals we net hadden berekend, $25. Dan krijg je dus $500 delen door $25 is 20. Nou, wat is dan een goede waarde voor de price to book value? Dat verschilt ook weer per industrie, maar over het algemeen is een waarde onder de 1 goed en een waarde onder de 3 ook nog accepteerbaar. Nou, dit waren de 5 ratios die ik jullie wilde laten zien. Hopelijk heb je er wat aan gehad en heeft het je weer nieuwe inzichten gegeven. En wellicht gaat het je helpen bij het beoordelen of vergelijken van aandelen. Hiermee ga ik de video dan ook weer afsluiten. Bedankt voor het kijken weer allemaal. En ik zie jullie graag weer terug bij de volgende video. Ciao!